We weten dat de zeewaterspiegel aan het stijgen is. En doordat we ontringd zijn door zee, komen die lage gedeelten het eerst in de problemen. Want de grond die wordt zouter, zodat het moeilijker wordt om de natuur te behouden. Ik wil me inzetten voor de agricultuur. We verbouwen weinig eten zelf en ik wil graag dat wij hier op Bonaire meer gaan verbouwen. Mijn oma is een Indiaanse. Ze hield heel veel van de natuur en ze verbouwde heel veel groenten. Omdat ze ook Indiaanse was, had ze ons ook van de natuur geleerd, zodat wij ook van de natuur gingen houden. De klimaat is aan het veranderen. Het wordt moeilijker om te planten en groenten en zo te verbouwen. We hebben heel veel Sahara-zand. Grote bomen gaan dood door droogte. De aarde is heel heet geworden. Dat merk ik aan de planten. Als je niet zorgt dat de grond een beetje vochtig blijft, dan gaat die plant zeker dood. Het is niet onbegonnen werk, maar het is wel dat je heel veel aandacht aan moet besteden. Het wordt met de dag wel moeilijker. Als we onszelf organiseren, vind ik dat je dan een weg kan vinden. Want de mogelijkheden zijn er wel. Je moet ze gewoon zien te vinden. Dus ik denk dat we daar heel veel aandacht en geld moeten krijgen, zodat we een mooie Bonaire kunnen behouden.